En we zijn hier in Betersweg bij de Ronald McDonald Hoeve, waar ouders met bij mijn behinding vakantie vieren kennen. En Mark Stallinga, de manager, die zal er alles ontwan om zijn geweldige weekend te bezwaren. En het goed is, wacht het hier op ons. Ja, Mark, wij kwamen hier binnen en er hong direct al de Praat maar Friesk opblaaslip. Die hing het je vers net voor niks. Nee, dat is heel onduidelijk te maken. Zodra mensen binnenkomen dat ze Fries praten willen, dat ze dat kennen en willen. Reageren de mensen er direct op van, hey Jess, dan kun je Fries praten willen? Nou, net voor vandaag, dat vernemen we net echt. Maar nee, je verneemt wel het moment dat mensen dus binnenstappen en je ze welkom. En dat het voor hun eigenlijk net meer een drompel is om in het Fries te praten. Dus dat is de bedoeling vanzelfs. En viel dat vaak een beetje aan van nou ik kan nou wel in het Fries beginnen of is dat eerst wat oudtasten? Mensen komen hier hoofdzakelijk om vakantie te vieren en dan van tevoren reserveren ze dus we weten waar ze bij komen. Dus op het moment dat we uit Friesland binnen, ja, dan is de stap natuurlijk heel iets om ik voor vandaag in het Fries te beginnen. Ja, dat is misschien een beetje wat luid wat voor de hand, maar als het van 1 uur de duizend, ja, dan is de kans vrij groot dat ze wel Fries praten of het in ieder geval verstaan. Ja, ik ken haast net missen. En dan begin ik voor vandaag in het Fries en mensen dat net verstaan of ze praten net. Dan spreek ik wel leerwoord inderdaad in te houden, dat is geen enkel probleem. Ja. Ja, we zitten hier in een huiskamer, mooi, maar die heeft me hatels, heel wat romantisch. Maar het is natuurlijk net voor niks dat je meer echt zo'n huiselijke sfeer creëren willen. Nee, het is echt de bedoeling dat mensen hier thuis vielen. Met name omdat wij een Ronald McDonald huisfunctie hebben en de slogan daarvan is een thuis ver van huis. En wij richten zich op ouders van het BN verpleegd worden bij Revalidatie Friesland. En dat hij zei van nou, we willen toch graag wat dichter bij ons BN wezen, dan kunnen ze bij ons een kamer krijgen. Maar ik de beroepmaatje van de algemene faciliteiten en daar is de regie van en de meer skippelijke wenkamer. Ja. Ja, daar hebben we echt dus best verdiend om het zo huiselijk mogelijk te maken. Ja. Dus daar inderdaad hier op een hut en de piano en sfeervolle verlichting. Ja. Meubilair, alles is er eigenlijk een beetje op afstand. Heel goed slagen. Ja. Dankjewel. Ja, het appartement hiet de maar. De sfeer komt ik echt waarom? Is dat bewust sardine? Dat is heel bewust inderdaad, ja. We hebben op een gegeven moment de fjouwerkant vorm van de hoeve waarom komen litten in ons logo. En de man die het logo ontwerpen had, die had dus inderdaad dergelijke een kleur om. Ja. En toen hebben wij gezegd van nou de kleuren die willen wij graag weer omkomen in het interieur van de hoeve. Ja. En toen hebben we echt gekozen steeds maar om van Frieske namen te kiezen wat de appartementen nog belangrijk en de oren rond te zien in ons huis. Ja. Ja, dus is hier een beetje zwerg, eigenlijk een beetje wat in het midden van Friesland, de borst, de mar, het is hier toch ja, heel landelijk. Ja. Dus vandaar we zijn van nou in van ons appartement dat we de mar combineert met het blauwe. Ja. Dan hebben we een schilderij van de morgen hing je mooi een zielboordje erop en de mar. Beetje het Friese Dus gevoel. ja, dat wil wel een beetje wat op een gasmoer brengen. Ja, ik voel echt passie bij daar. Als ik vertel ze deze hoeve, dat straalt er dan heel erg. Nou, ik ben echt, ik ben een grutskop en ik ging alle dagen maar heel veel plezier in het aan. Ja, en waarom stiet het dan hier in Betersweg? Nou, dat had benamd te krijgen maar het feit dat het natuurlijk hier bij een revalidatiecentrum gebouwd is. En wij faciliteren, dus wij bieden de accommodatie onder onze gasten. Ja. Wij verlenen geen zwart, dat doen we net, dat mag ik net wel, daar ben we net gekwalificeerd. Alleen het is wel prettig om mensen in de buurt te gaan van stel dat er wat is. Daar is kunnen we weer vallen kist, voor de revalidatieartsen of therapeuten. En we hebben natuurlijk die huiskamerfunctie en de logeerfunctie. En dat mensen van het BN wol verpleegd dat ze bij ons van huis komen kennen. En het is natuurlijk mooi om jou. Absoluut, ja. Dat is natuurlijk nummer 1. Ja. Nou, ik hoop dat nog een heel soort mensen een mooie vakantiebezwaring heeft. Daar doe je het best voor. Succes! Dankjewel.